In 2014 werd D66 Beverwijk met 6 van de 27 zetels de grootste partij. Wat heeft de gemeenteraad met jouw stem gedaan? En wat zijn de plannen voor de komende tijd? We geven je graag een update en kijken nu vooruit. D66 is trots op het nieuwe Stationsplein. En we kijken uit naar de vernieuwing van de Breestraat en haar zijstraten. De plannen zijn uitgebreid besproken met inwoners, winkeliers en vastgoedeigenaren. Op rondjebree.nl kun jij alle ontwikkelingen volgen. Maar met alleen een nieuwe inrichting zijn we er niet. Het moet gezelliger worden in het centrum van Beverwijk. Daarom werken we met winkeliers en eigenaren aan een betere beleving en meer activiteiten. De toekomst van Beverwijk ligt in de IJmond. Samen met Heemskerk en Velsen hebben we een strategische agenda ontwikkeld. We willen technisch onderwijs dat aansluit op technische bedrijven in de regio. Zorgvuldige zorg, dicht bij mensen, met één aanspreekpunt in de wijk. Eén loket, die duurzaam en innovatief ondernemen ondersteunt. Alles op alles om de overlast van de renovatie van de Velsertunnel te beperken. En natuurlijk een goed milieu, de schone lucht en genoeg groen. Zo benutten we, samen met Velsen en Heemskerk, de kansen die onze regio biedt. Mooie plannen, hè? Maar wat kost dat? Per jaar besteedt Beverwijk 100 miljoen euro. D66 heeft het mogelijk gemaakt dat je makkelijk online kan bekijken waar we het geld aan uitgeven. En we horen graag jouw mening. Praat mee tijdens onze inloopavonden en raadscafés over sport, cultuur of toerismebeleid. Spreek ons aan op Facebook. Volg de raadsvergaderingen op de publieke tribune of via internet. Wij zijn D66 Beverwijk. We werken aan een sterke gemeente, dicht bij haar inwoners en met een blik op de toekomst. Heb jij een goed idee voor Beverwijk? Laat het ons weten.